In deze video laat ik je het effect zien van framing. Laat je zien welk foutje ruim €3400 extra omzet opleverde. En je leert te spelen met 4 zeer krachtige framing technieken. Al tijdens mijn opleiding psychologie kwam ik erachter wat het enorme effect van framing is. En jij zult dit effect ook ervaren, tenminste als je deze video compleet bekijkt. Nou, wat jij gaat ervaren is welke optie jij standaard moet bieden om minimaal je omzet te verdubbelen. Hoe bedrijven jou legaal eigenlijk op het verkeerde been zetten. En met welk woord je in één klap jouw gedrag verandert. Wat is framing? Framing is eigenlijk het spelen met het brein. En een van de bekendste frames zijn die van het glas. Is het glas half vol of is het glas half leeg? De manier hoe jij de boodschap presenteert bepaalt uiteindelijk de uitkomst. En hoe je dat slim doet, dat leer je door middel van 4 slimme en enorm krachtige framing technieken. Het decoy of afleidingseffect is een van de meest vreemde, maar zeer krachtige beïnvloedingstechnieken. En dit ervaarde ook een krant. Een krant die bedacht een prijsmodel waarbij ze dus zowel een digitale versie wilden aanbieden en de print, of alleen de print. Alleen wat gebeurde er? Door een foutje ontstonden er dus eigenlijk 3 opties. Print, print en digitaal en alleen digitaal. Alleen waren de eerste 2 opties voor hetzelfde bedrag. Wat gebeurde er gek genoeg, terwijl dit gewoon een fout was, bleek dat dit dus toen ze die fout wilden herstellen, dus wanneer ze alleen deze optie weghaalden, dat ruim 40% omzet scheelde. Ja. Kijk zelf ook maar wat er gebeurt. Dus je hebt 3 opties. Je kiest voor alleen print voor €125, print digitaal voor €125 of alleen digitaal voor €59. Nu zie je door deze opties tegelijkertijd te presenteren dat ineens print en digitaal enorm aantrekkelijk lijkt. Want als ik alleen print doe, ben ik hetzelfde geld kwijt. En digitaal is al €59, dan kan ik beter print en digitaal, dan heb ik een helemaal een goede deal. Dus door die slechte keuzes, door het decoy effect, dus door het zo te framen, voelt van ineens de duurste optie als de beste optie. Zou ik het op een andere manier presenteren, zoals je dat nu ziet, dan zie je dat het een hele andere effect teweeg brengt. Laat ook even in de reacties achter welke optie jij zou hebben gekozen en wat jouw ervaringen zijn. Dus als jij nu zelf naar deze opties kijkt, wat valt jou op? Wat merk je dat er dus gebeurt? Nou, wat er dus vanuit de test bleek, zie je dus hier. Je ziet dat er dus elke keer door een andere optie enorme verschillen in omzet zijn ontstaan. Wat uiteindelijk ruim €3400 extra opleverde. Door dus gebruik te maken van deze framing techniek, het decoy effect. Zo zijn er nog talloze extra framing technieken. Laten we eens rustig kijken naar de volgende techniek. Suggestieve taal is een van de meest gevaarlijke manieren van communiceren. Tijdens mijn opleiding psychologie werd dat er ook eigenlijk uitgeramd. Waarom? Omdat je door middel van suggestieve taal de ontvanger een bepaalde kant op stuurt. Er zit namelijk in de suggestieve taal zit een mening verscholen. Als ik zeg, goh, deze film was waardeloos, vind je ook niet? Dan maak ik het voor jou een stuk lastiger om je eerlijke mening te geven dan wanneer ik zou vragen, wat vond je van deze film? Nou, deze techniek die wordt ook enorm veel toegepast, en zeker de laatste tijd. Het lijkt een beetje een hot marketing trucje te zijn. En wat je dus eigenlijk doet, is dat je dus door middel van suggestieve taal en dat dan ook nog eens combineert met een slecht alternatief, mensen een bepaalde kant op stuurt. Zo kan je bijvoorbeeld zeggen van, betaal jij liever te veel of ben je slimmer en kies je voor korting? Dus die zin, en dan zou je onder die zin een optie, ja, ik ben slim en ik kies voor korting, of nee, ik ben niet zo snugger, ik betaal liever te veel. Nou, het is een vrij agressieve manier van framen. Alleen door het suggestief zinsgebruik of taalgebruik stuur je dus iemand een bepaalde kant op. Nou, in plaats van het spelen met woorden kun je natuurlijk ook spelen met cijfers. Spelen met cijfers zien we vooral gebeuren in de supermarkt. Welke optie kies jij? Slechts 20% suiker
of 80% suikervrij. Nu met 30% minder vet. In principe is 20% suiker of 80% suikervrij hetzelfde. Alleen dus door het anders te framen, dus door het op het veel meer op het voorbeeld te richten en dus te spelen met de cijfers, zul je zien dat de uitkomst drastisch verandert. Je hebt net al een stukje gespeeld met woorden en met cijfers. En een andere techniek is het helemaal spelen met woorden en vooral de betekenis van de woorden. In de politiek zie je dat dit enorm veel gebeurt. We gaan een zacht beleid voeren. Beleid is gewoon een beleid. En maar door het een zacht beleid te noemen, lijkt het of dat het allemaal wel meevalt. Of nu doet u het weer. Ja, wat doet u alweer? Door het zo te framen van nu doet u het alweer, frame ik het naar de kijkers of naar de andere ontvangers, alsof dat deze tegenpartij het nu continu blijft doen. Door hiermee te spelen en door dus te kijken naar de betekenis van woorden en dan vooral over hoe het binnenkomt in ons brein, kun je de uitkomst bepalen. Nou, in deze video heb ik daar al veel meer over verteld. Dus mocht je het interessant vinden om dus echt meer te gaan spelen met je woorden, kijk dan deze video over je woordkeuzes. Ben je enthousiast geworden over dit soort framing technieken en ben je benieuwd over hoe je nog veel meer kan gaan toepassen in jouw tekst of op jouw website, bekijk dan eens deze cursus. Tijdens de cursus copywriting leer je dus talloze psychologische technieken om jouw teksten, je website en je verkoopgesprekken aanzienlijk te verbeteren. Nou, mocht je dat interessante materie vinden, kijk dan even op deze pagina. Ik zal een link plaatsen ook in de reacties. Nou, hoef je nog niet meteen de praktijk in, maar vond je het wel een interessante video? Klik even op het vind ik leukje. Mocht je dit soort tips vaker willen ontvangen, elke week, elke woensdag, plaatsen wij een nieuwe woensdag gemakdag aflevering. Je kunt je abonneren via dat knopje hieronder. En dan krijg je, klik dan ook op het belletje. En dan krijg je elke week een notificatie wanneer er een nieuwe aflevering live staat. Nou, mocht je vragen, suggesties of reacties hebben, laat dat van je horen. En dan zie ik je volgende week.